op een huis en al heel veel aanloop gehad. Ja, het is buitengewoon druk geweest. Ik wist niet wat ik ervan moest verwachten. Het is ook mooi weer, dus ik denk dat dat ook wel helpt. Ja, het was een heel gezellige start van de kleiboerderij. Ja, heel leuk. Jij hebt de kleiboerderij ook echt in een boerderij. Dat vind ik ook zo ontzettend leuk. De kippen lopen om ons heen. Ja, klopt. Er zijn hier genoeg diertjes en we wonen ook echt op de boer. Dus dat is, ik dacht, een toepasselijkere naam kan niet. Ik had nog getwijfeld tussen de keramiekfabriek. Maar ja, ik denk, dit is niet echt een keramiekfabriek. Dit is toch meer een kleiboerderij. En mijn man zei van, nee, kleiboerderij Haaksbergen, dat moet het worden. Wat leuk is, de mensen kunnen nu echt eens even kijken wat ze allemaal kunnen maken, eventueel in de workshops. Ik vond het belangrijk om een beetje een laagdrempelige dag neer te zetten, waarop iedereen gewoon lekker binnen kan lopen, een kopje koffie drinken, een beetje vragen stellen, kijken wat er allemaal gebeurt. Want het is toch heel wat anders als je op afspraak moet komen. Dan hebben mensen vaak het idee, oh, dan moet ik ook echt daadwerkelijk iets af gaan nemen. Nou, dat hoeft helemaal niet. Ik vond het leuk om te laten zien wat er allemaal mogelijk is. Er waren ook wat mensen, waaronder jij zelf, Evelien, die nog wat een beetje gedemonstreerd hebben. Nou, daar werd ook naar gekeken. We hebben een hoop lol gehad met elkaar. En dat vind ik toch eigenlijk wel het allerbelangrijkste op de kleiboerderij. Dat we niet alleen wat moois maken, maar ook heel veel lol hebben. Moet je nou ontzettend artistiek zijn om hier te komen workshoppen? Nee, als ik een workshop verzin, dan houd ik er altijd rekening mee dat er mensen komen die absoluut de handen linksom hebben staan. En ik zorg ervoor dat iedereen, echt iedereen, die ook al heb je nooit gekleid, met een spectaculair werkstuk weer de deur uitgaat. Dus schroom niet als je het gewoon een keer wil proberen en denkt van, volgens mij kan ik dat niet. Kom toch, want je zult versteld staan van jezelf.